Jij hebt je zoontje verse zalm leren eten. Van zalm word je omega slim. Ja. En sindsdien wilt slimmerik... Zalm. Oei, hoe ga jij dat blijven volhouden? Dat lukt. Ik heb Lidl. Maar ja, want tot en met dinsdag via de Lidl Plus app 46% korting op 450 gram zalmfilet. Jouw portie, Omega slim. Goed. onze Lidl-prijs. Lidl, voor iedereen die telt. Eén wissel in onze basisopstelling vandaag. Christophe wordt vervangen door een special guest, burgemeester van Lummen en ex-scheidsrechter op het hoogste niveau, Luc Wouters. Verder zijn Genkwatcher Marnik Geukes, feitjesleverancier Siebe van Heusden en ikzelf, Matthijs Dumery, weer van de partij. Welkom bij FC Limburg, de podcast. We beginnen vandaag al meteen met een feitje, want Siebe gaat ons een extra uitleg geven over wie onze gast eigenlijk specifiek is. Ja, onze gast heeft maar liefst 322 wedstrijden als scheidsrechter in het Belgische profvoetbal geleid en ook nog eens 7 Europese wedstrijden. En daarmee heeft hij een indrukwekkende scheidsrechterscarrière achter de rug. Hij leidde 19 wedstrijden van Kaarse Genk en 17 van STVV, waaronder 4 Limburgse derbies. Dat valt eigenlijk heel goed mee, zeker als je het gaat vergelijken met andere Belgische ploegen, want hij floot bijvoorbeeld 37 wedstrijden van Club Brugge, 37 van Standaard en 35 van Anderlecht. Maar misschien nog opvallender, hij leidde ook 1 wedstrijd in de Egyptische Premier League. Ja, Luc, welkom in onze podcast. Meteen een moeilijke vraag. Hoezo heb jij in Egypte een wedstrijd gefloten? Ja, dat is ondertussen toch wel al een tijdje geleden. Maar op het moment dat we actief waren als internationaal scheidsrechter, kregen we ook wel wat uitnodigingen, ook in het buitenland. En zelfs iets verder ook, als we de oceaan mochten oversteken en dergelijke. Maar ook onder andere in Egypte, maar ook in Qatar, in Saudi-Arabië. Maar zeker in Egypte is toch wel een wedstrijd die bijgebleven was. Het was een wedstrijd tussen Al-Ittihad en de tegenstander, weet ik niet meer. Op voorhand wisten we niet welke wedstrijd we gingen doen. Dus daar aangekomen kregen we wat toelichting van de Egyptische voetbalbond. En ging het over een van de moeilijkste derbies van de wereld, noemden ze dat. We kwamen toen in het stadion en daar zat al 40.000 man, 1,5 uur voor de wedstrijd, 40.000 man in het stadion. En uiteindelijk werd die wedstrijd bijgewoond door 80.000 toeschouwers. Dus dat was toch wel een indrukwekkend gegeven. En belangrijk voor ons, die wedstrijd is voor ons goed afgelopen. Dus op dat vlak is dat toch wel een mooie herinnering. Ik wou wel zeggen, we mogen blij zijn dat je hier nog zit. Ja, want... X aantal maanden later kreeg ik opnieuw een uitnodiging om wedstrijd gaan te doen. En de week voordien zijn dan ernstige rellen uitgebroken in een wedstrijd, waar spijtig genoeg ook doden zijn bijgevallen. En dan is de competitie daar ook tijdelijk opgeschorst geweest. En dat was in het seizoen dat jij daar dus gefloten hebt? Het seizoen daarvoor had hij dan gefloten, maar ik kreeg dan inderdaad opnieuw een uitnodiging. Maar toen is de competitie daar stilgelegd. Ja, je hebt daarnet even verteld, toen we dit voorbereiden, dat je één heel speciale dag gehad hebt. Hè? Op de dag dat je burgemeester werd je ook door UEFA gehuldigd of aangesteld. Ja, dan gaan we terug naar 1 januari 2007. Dat was de dag waarbij ik de eer kreeg om burgemeester van de mooie gemeente Lummen te worden. Maar ook op 1 januari 2007 werd ik ook bekroond als internationaal scheidsrechter. Dus vanaf dat moment mocht ik dan internationale wedstrijden ook gaan arbitreren. En ben je nu ook nog actief eigenlijk in het voetbal? Ja, actief. Meer natuurlijk op het terrein. Maar naast het terrein probeer ik toch ook onze scheidsrechters wat te begeleiden. Ben ik aangeduid als observer vanuit de voetbalbond. Dus dat wil zeggen dat ik de wedstrijden van de Belgische scheidsrechters moet beoordelen. En ik doe dat ook voor de UEFA. Dus de UEFA krijgt soms ook opdrachten. En dan is dat overal. Dan kan dat gaan van Engeland tot in Azerbeidzjan, bij wijze van spreken. Maar de Belgische wedstrijden, heel opvallend, die doe je niet in het stadion, maar wel thuis. Ja, dus wij beoordelen de scheidsrechter op basis van de beelden. Waardoor je toch eigenlijk goed zicht krijgt van ook wat er gebeurt. Het enige wat je natuurlijk mist, is de feeling van het wedstrijd. Hè? Waar de aanpak, de management, is moeilijker te beoordelen van op de beelden. Die voel je beter in het stadion. Siebe zei daarnet al in het feitje dat je vrij weinig Genk en STVV hebt gefloten. Denk je dat ze een Limburgse scheidsrechter minder vaak een wedstrijd van die ploegen laten fluiten? Ja, ik was eigenlijk een beetje verrast. Ik kende de cijfers niet, dus als ik ze nu hier voor me zie liggen, verrast me dat inderdaad wel een beetje. Maar het rare was altijd, en dat is, als ik werd aangeduid voor een wedstrijd van Racing Genk of van Sint-Truiden, dan was er ook altijd wel wat media-aandacht voor. Hè. De dagen voordien kreeg ik wel misschien een telefoon van Marnik om te vragen hoe bereid je die wedstrijd voor en dergelijke. En Westerlo, dat was eigenlijk mijn kortste verplaatsing. En naar Westerlo ging, daar kraaide geen kat naartoe. Een kat, ik zal nooit niet kraaien, maar het zal geen haan ook kraaien. niet. Ja. Maar
de dag nadien word je natuurlijk wel, dan kom je komt thuis en je wordt omringd door meestal Genk, Sint-Truiden supporters. Ook Standaard supporters, die waren jou op een bepaald moment ook niet zo heel goed gezind. Ja, dat is ook op een gegeven moment... Maar ik kan de wedstrijd niet meer herinneren, maar Standaard was toch niet zo tevreden over de arbitrage. Ze verloor ook die wedstrijd. En toen hing er wel wat pamfletten op de deur van het gemeentehuis. Maar nog erger, men had op dat moment ook een mailbom naar ons gemeentehuis gestuurd, waardoor de server toch een tijdje heeft uitgelegen. Ja. Dus we waren daar creatief in om ons te benaderen. En heb je dan ook op collega's of zo die Genk van zijn die daarop aanspreken als je zo'n match hebt gefloten? Wat boeiende. Thuis aan de ene kant, aan de linkerkant woonde een supporter van Sint-Truiden, aan de rechterkant woonde een van Genk. Dus op dat vlak, uiteraard werd je daarover aangesproken. En Wim Dries heeft nooit gebeld of zo? Nee, dat niet. Maar wat je natuurlijk wel had, maar dat kon zelfs ook over Standaard, Brugge of Anderlecht gaan. Als er wel iets misgelopen was, dat je op je bureau toch wel een uittreksel van de krant zag liggen. Met dat een pijltje naar verwijzingen over de arbitrage. De VAR bij Genk, die was deze week ook een Limburger. Dat was Bert Put. En die heeft in Tubeke naar de beelden gekeken en die heeft in de laatste minuut van de wedstrijd bij een 0-0 stand besloten dat het geen strafschop was voor de fout van Roef op een Kuba. Ja, we hebben een scheidsrechter nu, dus het is een ex-scheidsrechter nu hier. We moeten het vragen. Vond jij het een strafschop? Wel, als ik me dan zou verplaatsen in het Genk-verhaal, als je dan vorige week ziet de wedstrijd op Standaard, ik denk dat je daar bijna mag spreken over een soortgelijke fase, wordt strafschop gegeven. Je ziet ook hier komt de keeper te laat, neemt de speler van Genk mee. Dus voor mij is het een strafschop inderdaad, ja. Ik denk dat Genk hier ook een strafschop had toegekend moeten worden. Een moeilijkere vind ik, moet de VAR in deze situatie tussenkomen. Ik denk de VAR moet tussenkomen als het clear, obvious, heel duidelijk is. Van het moment dat er nog wat ruimte is voor interpretatie, wordt dat al moeilijker. Ik denk ook niet dat we mogen verwachten dat de VAR ervoor zorgt dat we 100% uitsluitsel krijgen over de dergelijke fase. Ik vind het echt een grijze zone. Ja, we hebben het hier al vaak gehad over, komt de VAR inderdaad niet te snel tussen. Christophe heeft de scheidsrechters zelfs al voorgesteld om die te vervangen door een mobiele grasmaaier met een Bluetooth-speaker. Is het te veel gewoon met de VAR? Maar de VAR, daar toch even over duidelijk zijn, ik blijf nog altijd absoluut voorstander van de VAR. Wij kwamen vroeger thuis, je zat de beelden op en dan zag je een hele duidelijke strafschop, een duidelijke rode kaart die gemist werd. Ja, dan zei er ook shit, hè. En dat had kunnen opgelost worden door een VAR. Want Luc, jij was ooit scheidsrechter van Genk KV Mechelen. Dat is een fase die hier nog eens ter sprake gekomen is. Op het doellijn Hens van iemand van KV Mechelen. En het was heel moeilijk te zien wie. En je hebt de verkeerde gekozen. Ja, dat is geen fase om fier op te zijn. Misschien dat we toen versneld de VAR heeft ingevoerd. Nee, maar het zegt alles over hoe de tijden veranderd zijn. Dat is iets dat nu niet meer mogelijk zou zijn. Die beelden zijn duidelijk. Dus ja, viva de VAR hè, op dat vlak. Hè. Dus het was een schot dat met de hand van de doellijn werd geweerd door Mats Rits, ten spelen bij KV Mechelen. Ik kijk naar rechts naar mijn assistent, kijk terug en die speels zijn geswitcht. Is het Paulus of Rits? Ik moet zeggen, ik kreeg daar ook weinig hulp van de KV Mechelen-spelers. En uiteindelijk geef ik de verkeerde speler een rode kaart. Maar op dat moment zit je het zoeken en dan weet je, iedereen die achter zijn televisie thuis zit te kijken, die weet het. En je staat daar op het veld en uiteindelijk sluit je dan de verkeerde speler uit. Dus dat is een zaak waar je niet fier op bent. Maar was er toen maar een VAR geweest? Ja, absoluut. Toch even dan terugkeren naar de wedstrijd van Genk natuurlijk. Want daarvoor is de podcast natuurlijk ook nog altijd hier. Het was 0-0. Een mooie 0-0, zei onze huisanalist Chucky Matthijssen. Maar ben je daarmee akkoord? Wat betreft de tweede helft wel. Ik vond de eerste helft was er echt te weinig doelgevaar om van een aantrekkelijke wedstrijd te spreken. Na rust brak de wedstrijd wel op en zag je het echt wel op en neer gaan. Ik zeg een sterk Gent. Ik had ze zo sterk niet verwacht, zeker niet enkele dagen na toch wel een zware wedstrijd in Sevilla. Ze schakelde heel goed om. En Genk dat een klein beetje scherpte, mist op de tweede bal. Achteraf, Torsten Fink had het er nog op de record nog even over. Hij zei ook van, wat een klein beetje miste was wat wij anders hebben. Dat is thuis, gesteund ook door het publiek, dat je een soort aanvalsgolven hebt, dat je die tweede bal wint, waardoor je een ploeg kan onder druk zetten, minutenlang. En dat versterkt elkaar, het publiek, die duels. En dan ga je echt een ploeg onder druk zetten. En dan zo van die periodes heb je helemaal op het einde heel even gehad. Maar daarvoor niet. Maar dat was ook de verdienste van Gent, die er goed onderuit voetbalde.
En eigenlijk een nieuw systeem gevonden hebben nu met de komst van Dante van Zijre. Zijn ze met 2 spitsen gaan spelen. En ja, Van Zijre is ook iemand, goed Johnson ook, het zijn harde werkers die een beetje druk naar voren kunnen zetten. En zij doen het op een andere manier dan veel ploegen. En Genk had het daar moeilijk mee. Een moeilijke tegenstander die er dus voor gezorgd heeft dat de winstreeks van Genk in eigen huis eigenlijk tot een einde komt. Maar was het dan gisteren toch nog een punt gewonnen of 2 punten verloren? Ook rekening houdend met Club Brugge die verloren had. Voor mij absoluut een punt gewonnen. Je kan echt niet gaan verwachten dat je alles wint. Op een bepaald moment is dat zo. Dat je zit je in een... En het is niet alleen die thuisreeks. Hè. Ze hadden ook dit seizoen nog dit kalenderjaar, 2025, nog geen 1 punt verloren. Op een bepaald moment komt dat moment toch. En na een wedstrijd zoals deze, waarbij Gent ook zijn kansen gehad heeft, moet je ook achteraf gewoon kunnen zeggen van, punt was goed. En Fink heeft het nog mooi gezegd. Hij zei ook van, een match die je niet kan winnen, dan moet je in de eerste plaats voor zorgen dan, dat je ze ook niet verliest. Ja, ik wil toch ook nog wel een pluim geven voor de coach van Genk, Thorsten Fink. Ik denk dat we heel andere voorbeelden ook dit weekend en de vorige weekends gezien hebben. Uiteraard werd hij ook gevraagd naar de bewuste strafschopfase. En het mooie dat hij zegt, de scheidsrechter heeft een heel goede, uitstekende wedstrijd gefloten. Dus we gaan niet discussiëren over die fase. Ik bekijk het geheel van die wedstrijd. Ik denk dat ook mag... Hij zei van, voor mij was het strafschop, maar we moeten daarmee kunnen leven. En dat is iets wat nog wel heel weinig gebeurt. Hè. Ja. Laat ons naar Brugge gaan. Waar de voorzitter een beetje uit zijn rol viel. Dat is niet fijn, denk ik, hè, voor een scheidsrechter. Ja, ik denk dat we het nog straffer mogen uitdrukken. Dat het niet enkel uit zijn rol, dat het ook ongepast is. Ik denk niet dat het aan de voorzitter is om na de wedstrijd commentaar te geven op een scheidsrechter. Voor mij heeft hij daar ook niks te vinden in de catacombe om de scheidsrechter daarop te wachten. De fase zelf, die ook al fel bediscussieerd is, de 2 gele kaarten die dan leidt tot de uitsluiting van Solis. Ik denk dat we er allemaal over eens zijn. De eerste, Solis zoekt het contact, gaat gemakkelijk liggen. Maar is dat een Schwalbe? Nee, daar is contact. Dus op dat vlak is die eerste gele kaart inderdaad onterecht. Anderzijds denk ik ook dat een speler moet beseffen dat hij al bij een gele kaart zit. En de tweede is duidelijk gele kaart die leidt tot de uitsluiting. Dus, en zeker op het middenveld, daar is geen gevaar. Er is geen enkele noodzaak om die fout te maken. Dus we moeten niet enkel kijken naar de scheidsrechter, maar de speler op zich ook. Ja, af en toe moet je eens in eigen boezem kijken. Ja, denk ik ook. Ik vroeg me over die wedstrijd nog af. In Brugge gaven ze een oorverdovend fluitconcert aan Visser toen hij naar binnen wandelde. En ik vroeg me af, als scheidsrechter, en je maakt zoiets mee, hoe voel je dan? Of neem je dat mee naar huis als je onder een fluitconcert naar binnen gaat? Het fluitconcert op zich niet. Hè. Je wordt er wel in getraind, bij wijze van spreken, door meer en meer wedstrijden te doen. Dus je moet daar ook kunnen overheen zetten. Ik denk niet dat je mag leiden door wat thuispubliek of publiek roept en je uitfluit of zaken naar je roept. Dat moet je van je af kunnen zetten. Wat je wel mee naar huis neemt, als je echt een cruciale fout maakt, zoals we hebben net verwezen naar Genk, KV Mechelen, of dat je een strafschop mist, een rode kaart mist, die toch wel impact heeft op het eindresultaat, ja, dan neem je echt mee. Dan heb je een heel korte nachtrust en dan neem je toch enkele dagen met je mee. Daar lig je van wakker en dan is het inderdaad goed dat een coach als Fink zegt dat een wedstrijd over het geheel moet bekeken worden en niet op 1 fase. Maar Fink heeft naar mijn mening nog iets opvallends gezegd. Hij heeft gezegd dat het volgende doel, ze hebben nu een Europees ticket, en hij zei het volgende doel is niet de titel, maar de top 2 verzekeren. Ja, ik vind dat eigenlijk een rare uitspraak. Het is een heel bewuste strategie, omdat je je doelen nooit te ver mag leggen. Dus wat ze doen is, ze hadden doel 1, Europees voetbal halen, is nu bereikt. Als je nu zegt, ons volgende doel is het titel halen, dat is nog 13 matchen ver. Dus wat hij doet nu is eerst doel 2, dat ligt een beetje korter. We gaan zeker zijn van die tweede plaats. En dan gaan we opnieuw verder, want dan gaan we echt wel... Het is niet zo dat ze niet voor de titel gaan. Hè. Dus, iedereen weet toch dat ze eigenlijk wel voor de titel gaan. Het is gewoon concreet naar uw spelers toe. Jongens, dat moeten we nu bereiken. En als we dat bereikt hebben, dan gaan we helemaal door. Het is gewoon om niet te ver in de toekomst te moeten kijken, denk ik. Ja, en zeker de play-offs. Er zijn nog 3 wedstrijden in de reguliere competitie. De play-offs komen eraan. Ik denk dat we tot vorige week uitgingen dat het een 2-strijd zou worden tussen Genk en Club Brugge. Maar ik denk dat er een derde opkomst is. Ik denk dat Union een schitterende reeks aan het maken is. Ik was ook onder indruk van een wedstrijd op Ajax. Toch niet te onderschatten, op Ajax. Waarin ook een strafschop op het einde werd onthouden. Dus een kwalificatie was ook mogelijk geweest. Maar Union zit wel in de flow. En daar ook een pluim voor het bestuur. Ik denk dat Union een heel slechte start heeft genomen. Ik denk dat Pocagnoli onder zware druk stond. Ze hebben het vertrouwen gegeven. En het vertrouwen loont vandaag. Ja, Genk speelt in de komende 3 wedstrijden ook nog tegen Union. Hè. Dus daar... De laatste wedstrijd, ja. Ja, op Union?
Nee, thuis. Thuis tegen Union? Oké, dus daar moeten ze ook opletten om daar... Ja, maar ze moeten de volgende 2 wedstrijden ook opletten, want ze moeten naar Charleroi en naar Dender. En ik denk niet dat bij deze temperaturen het gras al gaat groeien. Dus het wordt 2 keer beachvoetbal. Hè. Waar het niet het geval is natuurlijk op Sint-Truiden, maar die moesten dan dit weekend op verplaatsing spelen. En STVV die kwam in een kansarme eerste helft 1-0 op achterstand. En dan was het wachten tot de allerlaatste minuut voor Ferrari er 1-1 van kon maken. Maar, ik moet wel zeggen, hij maakt het wel fraai af. Wel een mooie goal. En het is niet zijn eerste. Hè? Het is niet zijn eerste mooie goal die hij maakt. Het is wel echt iemand die, zijn typische spits, die leeft voor zijn goals. Zijn impact op het spel is soms niet groot genoeg. En dat zal ook de reden zijn dat hij achter de hand gehouden wordt. Maar ik zou hem toch altijd inbrengen als supersub. Want hij scoort makkelijk en het is een puur opportunist. Een speler die vanuit een moeilijke positie eigenlijk altijd nog toch gevaarlijk kan zijn. Ja. Lapoussin die kreeg dan in het slot ook nog een kans, een gigantische kans om de 1-2 te maken. Ja, zo'n speler hebben zij toch gekocht om net zo'n fase dan af te maken? Of verwachten we er dan te veel van? Ja, het is geen FIFA, hè. Dus je kunt niet... je maakt gewoon... Ja, het is gewoon een speler, het is een mens, die maakt fouten. En ik denk als hij die nog een keer of 10 zou drappelen, zou er toch wel 8 of 9 van binnen zitten, denk ik. Hè. Hem kennende wel, ja. Ja, voilà. Dus, maar het is gewoon... Ja, er zit ook wel wat druk op, natuurlijk. Hè. En misschien verwachten we iets te veel van mannen zoals Lapoussin en Lamkelzee. In die zin, die zijn bij Sint-Truiden gekomen. Dat is niet omdat ze ergens anders... Top aan het spelen waren. De bal uit het oor speelden. Hè. Dus er is ook wel iets mee. Hè. Dat is ook de reden dat ze een trui aan heeft kunnen binnenhalen. Dus je kan er ook niet te veel van verwachten. Wat je wel kan verwachten natuurlijk, is dat iedereen constant vol gaat. En dat gevoel had je helemaal tegen Club Brugge. Ik vond het op Mechelen iets te plat. In een heel groot gedeelte van de wedstrijd. En ja, dat kan je niet veroorloven als je vol in een strijd om het behoud zit. Ja, het was iets te plat van 2... Wou je nog iets zeggen, Luc? Ja, als we kijken naar Sint-Truiden, ik denk dat het bijna een onmogelijke opdracht wordt om die playdowns nog te vermijden. Ik denk dat ze 6 punten achter de eerstvolgende staan. Dus op dat vlak wordt dat wel een moeilijke. Maar die 3 volgende worden toch wel belangrijke wedstrijden voor hun. Hè, om toch voldoende punten te halen. Ja, want de punten toch wel een hele belangrijke worden niet gehalveerd. En ik denk dat het toch wel echt uitkijken is naar volgende week spelen ze tegen Kortrijk. Dat wordt een levensbelangrijke wedstrijd. Ja, ze hebben dus achtereenvolgers, Kortrijk, Beerschot en OL Leuven. Dus het zijn allemaal ploegen in hun buurt. En het verschil tussen een gelijkspel en een zege is heel groot. Ze moeten echt met 3 punters gaan komen. Hè. Af en toe links en rechts de puntjes sprokkelen. Die fase zijn ze voorbij. Ze moeten echt wel proberen een kloof te maken met Kortrijk volgende week. Als je die volgende week wint, dan zet je Kortrijk echt wel op 9 punten zeker. Dan is die kloof wel heel groot. En dan kan je nog eens even naar boven kijken en nog in het onmogelijke hopen. Maar in ieder geval heb je dan je ding gedaan. En dan moet je daar weer vertrouwen uitputten om ook de volgende wedstrijden te winnen. Ik ben toch wel blij dat Mazoud deze keer eens niet naar de scheidsrechter heeft gewezen. Want dat was toch ook wel iets dat opviel de voorbije weken. Ik denk dat Sint-Truiden terecht mag klagen over bepaalde scheidsrechterlijke beslissingen. Maar dat hangt toch ook samen met stress, denk ik, niet? Ja, maar je voelt je al benadeeld. Hè? Zeker de fase op standaard, de thuiswedstrijd tegen Genk. Ja, dat zijn twee zure beslissingen natuurlijk. Hè? Zeker de thuis tegen Genk. Ja, dan kijk... Maar natuurlijk dan zoals de week voordien, denk ik, tegen Club Brugge discussiëren over dat contact en dat er een fout... Mag ook niet, want dan gaat de geloofwaardigheid ook weg. Dus op dat vlak mag Mazoud misschien ook een voorbeeld nemen. Maar spelers, trainers die onder druk staan, gaan sneller klagen, denk ik, dan iemand die nog een wedstrijd speelt op het einde van het seizoen waar niet zoveel meer van afhangt. Ja, maar het moet geloofwaardig nog altijd blijven. Ik denk dat het wel een belangrijke is, zowel voor een coach als spelers als scheidsrechters. Ja, bij deze match moesten ze eerder naar zichzelf kijken om de reden te vinden dat ze niet gewonnen hadden. Maar Mechelen ook. Het was eigenlijk, als Genk een mooie 0-0 was, dan was dit een lelijke 1-1. Het was geen geweldige wedstrijd en ik denk dat het ieder een punt, als je zeker de kansen bekijkt, dat het gerechtvaardigd was. Normaal vragen we hier aan het einde van de bespreking van Genk en STVV naar de speler van de week. Maar ja, we zitten nu met een scheidsrechter, dus ik dacht, waarom niet eens vragen, wie is de scheidsrechter van de week voor jou, Luc? Ik heb niet alle beelden bekeken, dus op dat vlak is dat moeilijk een oordeel te vellen. Ook scheidsrechters komen meestal in beeld wanneer het misloopt of wanneer een discutabele fase, wanneer het goed gaat, komt zelden aan bod. Aan de andere kant denk ik,
zeker als we toekomstgericht kijken en dat we kijken naar scheidsrechters die met talent, opkomend talent zijn, die ons land kunnen verdedigen op Europees toneel, ja, dan denk ik dat 2 jonge gasten die toch heel wat potentie hebben aan de slag waren op Racing Genk. Ik denk met Jasper Vergoten hebben we een absolute topper. Maar de man die 4e official was, Simon Bourdouis, ook een jonge kerel, enorm talent. Het zijn eigenlijk 2 jongens om naar uit te kijken in de Belgische arbitrage. Ik vind het wel mooi dat je dat zegt, bij Jasper Vergoten ook, omdat je er nu weer bij zo'n één fase de perceptie tegenkrijgt en dat soms een schaduw werpt op een hele prestatie, terwijl die echt inderdaad wel een heel goede wedstrijd vloot, ook met een bepaalde presence, wat we wel fijn vinden, dat er ook eens af en toe wat meer mag, niet te snel fluiten. Dus, en ja, we hebben dat hier ook al eens gehad met jonge spelers, hè. Ik heb ooit Luca Brugmans, de speler van de week, of het grootste talent in een match dat hij een fout maakt. Want ja, dat heeft niks te maken met uw talent. Hè. Dat is een keer in de fout gaat. Ja, scheidsrechters moeten 3 beslissingen nemen per seconde. Nu, dat gaat ook naar links lopen, daar naartoe. Dus je moet heel wat beslissingen nemen op een wedstrijd. En soms, hoe raar dat ook kan klinken, soms bepaalt een scheidsrechter meer bij wat hij niet fluit dan wat hij fluit. En dan heb je het inderdaad, Marnik, over inderdaad laat het spel gaan, aanvoelen. Wanneer moet ik tussenkomen, wanneer kan ik dat spel laten gaan? Want ik denk dat geen enkel supporter gebaat is met om de minuut dat er een foutje wordt gefloten. Nee, je moet kunnen aanvoelen, die balans gaan zoeken. Dat willen de spelers. En als spelers mee willen, dan kunnen we ook als scheidsrechter... Ja, en dan bepaalt je echt het tempo van een wedstrijd. Hè? En dan bepaal je of mensen in de tribune echt een leuke match krijgen. Hè? Ja, als we het hebben over snelle beslissingen, misschien nog eentje van gisteravond, die een minuut of 5, 6 had geduurd. De bewuste fase in Kortrijk-Cerkelbrugge, waar doelpunt eerst wordt afgekeurd, de VAR tussenkomt en die zegt, ja, die fout die is gebeurd voordat de vrije trap genomen werd. En daardoor keuren we, en ze had dus geen impact op de goal, en daardoor keuren we de goal toch goed. Dan wordt het ingewikkeld, gelukkig. Ja, dit krijg je niet uitgelegd. Ik denk dat de scheidsrechter inderdaad beslist om... Hij ziet de duidelijke duwfout op de speel van Cerkelbrugge, waar die niet mee in duel kan gaan, waar dan een doelpunt van Kortrijk wordt geschoord. Ik denk dat iedereen zou aanvaarden dat die fout wordt gefloten. Ja, dan zit men met een vergrootglas erop dat de bal op dat moment niet vertrokken was. Maar dan het meest rare, men gaat die goal goedkeuren. Dus die duwfout heeft een impact op het doelpunt. Ja, dat krijg je niet uitgelegd. Laat dan de vrije schop hernemen, zou ik dan zeggen. Maar toch niet het doelpunt goedkeuren. Voilà, zo lossen we hier alle scheidsrechterlijke beslissingen van het weekend op. Maar Marnik, ik vroeg me af, ga je ook voor een scheidsrechter van de week of hou je toch bij het beoordelen van spelers? Ik wil het bij de speler houden. Goed, zeg eens. Ja, ik had 2 namen in gedachten. Ik ga net niet aan Simon Bammes geven van Patro. Dat is echt wel een heel opvallend figuur die... ofwel centraal in de verdediging speelt of speelde destijds toch bij Tesport. Nu bij Patro vaak wordt in een offensieve rol uitgespeeld. In de spits of zelfs als nummer 10 en gewoon enorm veel belangrijke doelpunten maakt. Dus wil ik er toch wel even een vermelding voor. Maar ik ga toch voor iemand die ik live aan het werk gezien heb. Dat was Ibrahima Bangura. Dat was indrukwekkend hoe dat die heerste op het middenveld. Ja, die jongens is 20 jaar. Dus dat is echt een natuurtalent en die ook steeds beter wordt aan de bal. Maar was veruit de beste speler voor Racing Genk gisteren. Bangura, een mooie beslissing, maar ik heb ook de naam Bammes horen vallen en dat betekent dat we kunnen afzakken naar de Challenger Pro League. Patro IJzen, die hebben op het nippertje nog 1-1 gespeeld, maar de top 2 halen, dat wordt moeilijk voor hen. Top 6 wel. Top 2 wordt heel lastig. Nu, ik moet ook zeggen... Patro zijnde, het zou ook wel van heel veel ambitie getuigen om te zeggen van ja, we moeten bij de eerste 2 zijn. Dus je moet ook... ik vind echt, ze spelen een heel, heel, heel goed seizoen. Hè. Dus, en ik denk dat ze die top 6 ook gaan halen. En ja, dat het dan voor hen, het is wel een ploeg die echt verrassend uit de hoek kan komen. En zo 1 keer in die eindronde. Ik zie Stijn Stijnen en nog wel... zijn ploeg nog wel opladen voor zo'n eindronde dan ook. Dus ik denk dat dat seizoen daar nog lang kan duren en dan op een positieve manier, want het is een van de weinige, samen met Genk, het lichtpunt. De andere Limburgse ploegen hebben het moeilijker en zeker ook in de Challenger Pro League. Hè. Ja, en dan heb je het natuurlijk over Lommel, waar ze opnieuw verloren hebben. Ja, we kunnen hier blijven zeggen dat ze daar in de shit zitten, maar ja, ze blijven gewoon verliezen. Vandaag vliegt dan ook algemeen directeur van de Citigroup, Brian Marwood, naar België om... de schade op te meten daar in Noord-Limburg. Zal de sportief directeur van Lommel, James McCarron, dat de kop kosten? Wat de Citigroup doet, is zeer moeilijk te voorspellen. Daar hebben we ons al vaak op eens gekeken. Dus
Geen enkel idee. Ik weet maar één ding zeker, dat ze volgende week thuis tegen Serij spelen. En als ze die wedstrijd niet winnen, dat ze dan de rest van het seizoen Degradatievoetbal spelen. Was het hetzelfde Lommel dat bij aanvang van het seizoen voor de titel ging? Absoluut. Ja. En dat is het, ik zeg het, dat is enerzijds de reeks onderschatten en anderzijds uw eigen kern overschatten. En dan ook nog eens tijdens een transferperiode nog eens uw goede spelers laten vertrekken. Ja, dan, goed beleid kan je dat niet noemen. Ja, en niet vergeten dat het niet veel had gescheeld of Lommel zat dit seizoen eigenlijk in eerste klasse. En dan hadden ze waarschijnlijk een totaal andere kern gehad, een totaal andere ploeg. Want dan zou Lommel een andere plaats hebben ingenomen in de rangorde van de Citygroep. Er zijn er 9 of 10 clubs die ze hebben. Spelers gaan van de ene club naar de andere. Als je dan hoger staat in de ranking, krijg je niet de spelers die rechtstreeks van Zuid-Amerika naar hier komen om hier te wennen. Maar krijg je die in een tweede fase wanneer die al wat sterker zijn. Dus ja, dat is het heeft eigenlijk voor de Lommel-supporter is het feit dat ze het niet gehaald hebben tegen Kortrijk heeft dat wel dramatische proporties aangenomen. Maar goed, je verwijst terecht naar de Lommel-supporter, maar ben vandaag maar Lommel-supporter. Ja. Dan zit je te kijken, hoe zie je die toekomst van die club? Die club, de supporters, wij staan er soms nog iets te ver vanaf, maar hoe die supporters leven voor een club, daar alles voor opgeven, tijd voor vrijmaken. Kan je nog betrokken blijven? Hè? Ja. Dat wordt op de proef gesteld. Hè? Ja, veel lege plaatsen ook wel dit weekend daar in Lommel. Maar ja, het is logisch ook natuurlijk. Een degradatievoetbal in de Challenger Pro League. En er is nog een Limburgse ploeg die daaraan meespeelt, namelijk de belofte van Genk. Ja, Jong Genk opnieuw verloren, maar nu van de leider, Zulte Waregem. Dat is geen ramp, maar volgende week moet er wel gewonnen worden. Ik denk dat het een beetje ingecalculeerd was, want ze hebben ook niemand meegestuurd, ook al had dat in principe gekunnen van de A-kern, maar ze hebben toch ervoor gekozen om iedereen bij de groep te houden in de A-kern van Congolo. Ja, die is dan natuurlijk nu echt de backup geworden, dus die ga je minder zien. Maar ook Palacios, Ooyen, dus Brugmans. Dus ik denk ook wel dat het daardoor was een klein beetje ingecalculeerd. Volgend weekend thuis Lokeren Temse. Dat is ene. Ja, zij zitten in de situatie van Sint-Truiden. Een puntje in die match is niet meer genoeg. Je moet af en toe eens winnen nu ook. En dat zal iets voor volgende week zijn. En ja, ze spelen pas op zondag, terwijl de eerste ploeg op vrijdag al speelt op Charleroi. Dus er is wel iets mogelijk, denk ik. Het is een van die matchen waarin het moet gebeuren. Er kunnen spelers van de A-ploeg gerecupereerd worden en Absoluut. zo moet Lokeren Temse voor de bijl. Want anders dan zakken ze naar het amateurvoetbal en dat is wat wij nu ook gaan doen. Luc, jij bent dit weekend naar de Lummense derby geweest. KWS Linkhout tegen Meldert VV. Was het een goede wedstrijd? Een goede wedstrijd. Het werd, vooral Linkhout vond ik kwalitatief toch wel beter dan Meldert. Ze staan op kop zeker, hè, Linkhout? Linkhout staat inderdaad op de eerste plaats in de derde provinciale. Kwamen dan ook verdiend op 0-2 voorsprong in Meldert. Maar dan was er een mooi doelpunt van Meldert dat terug een beetje spanning in de wedstrijd bracht. Maar uiteindelijk, als we kijken over de hele wedstrijd, dan was het toch wel Linkhout die verdiend met de 3 punten ging lopen daar. Ja, jij bent nog aangesloten als scheidsrechter bij Linkhout, hè? Klopt dat? Ja, was aangesloten bij Linkhout. Dus misschien een rare dat we als scheidsrechters ook moeten aangesloten zijn bij een club. En dan is inderdaad KWS Linkhout de club. Ik woon ook maar een 500 meter van het terrein van Linkhout af. Dus op dat vlak pik ik af en toe wel een wedstrijdje daarmee. Supporter je dan ook openlijk voor Linkhout of zou je dat te veel stemmen in Lummen kunnen kosten? Supporteren, ik denk dat ik bij elke club wel een keer langs ga. Want we hebben gisteren was er de derby tussen Meldert en Linkhout, maar volgende week staat nog een mooie derby op de agenda. Dat is het Lummen tegen Linkhout. Lummen die gewonnen hebben bij de tweede in de reeks tegen Wimesmeer. Dus ik denk dat dat opnieuw een wedstrijd is om naar uit te kijken. En zeker de Lummense voetbalfans. Dus jij kijkt uit naar beide ploegen dan toch? Absoluut. We kijken, en dan hebben we uiteraard ook nog Gestel die momenteel actief zijn in vierde provinciaal. Dus ik volg hen toch nog wel. Als je dan amateurvoetbal kijkt, let je dan ook extra op de arbitrage, jonge gasten die dan in de amateurreeksen fluiten? Ja, uiteraard. Kijk je naar de arbitrage, hoe die jongens dat ook aanpakken. Maar die taak was, want er was iemand van de voetbalbond aanwezig die dus de scheidsrechter moest komen beoordelen. Dus de beoordeling laat ik aan die man over. Doe je dat zelf soms ook, beoordelingen? Ja, dus in de Belgische competitie, in de Jupiler Pro League doe ik dat. En dus moeten we... Ja, dus, waar we vroeger op het terrein aanwezig waren, is het nu op basis van de beelden en moeten we een heel beoordeling maken en uiteindelijk ook die punten geven aan die scheidsrechters.
Wat ik me afvraag, Luc, is het vaak niet zwaarder voor iemand in provinciale, waar maar weinig volk langs het veld staat, waar je echt alles hoort wat er geroepen wordt? We hadden het net over Club Brugge, 20.000 mensen die fluiten. Dat is meer een muur van geluid die op u afkomt. Maar als u een echt persoonlijk uitmaakt of uitscheldt, in provinciale hoor je dat. Hè? Dat is ook zo. Ja, ik denk dat echt wel zwaar moet zijn bij momenten. Ja, je hoort elk woord of elke zin die men naar je roept, dat hoor je inderdaad persoonlijk, zowel bij de jeugdwedstrijden of in het provinciale voetbal, waar je in het stadion natuurlijk heel veel geroezemoes, heel veel geluid natuurlijk hoort, wat uiteraard ook de nodige druk legt. En natuurlijk het belang van beslissingen in die Jupiler Pro League ligt natuurlijk een stuk hoger. Hè. Als we nu kijken wat inkomsten Club Brugge kan genereren op die Champions League, ja, dan weet je van een titel wat dat kan opbrengen. Dus die druk wordt wel hoger en hoger. En natuurlijk de dagen nadien, als je een cruciale fout maakt, Laurens Visser zal vandaag ook niet zijn beste dag hebben, wij spreken. Dus je neemt dat dan toch nog wel enkele dagen mee. Ja. Maar ik zeg het zo, in provinciale dan worden die jongens dan ook begeleid op dat vlak. Als er het een en ander gebeurd is. En ja, wij zijn er hier elke week bijna voor een oproep, maar zou het ook wel geen oproep moeten doen aan mensen langs de lijn van, gebruik dus een klein beetje uw gezond verstand. Ja, sommige mensen veranderen. Zeker bij de jeugd ook. Hè? Ja. Dan denk ik inderdaad nog dat we de jeugd moeten kijken. We moeten begrip hebben voor die jongens en die mensen, die jongens en meisjes, want dat is toch ook wel een enorme aantal meisjes die begonnen zijn met arbitrage. We moeten daar enorm veel respect voor betonen. En ook respect hebben dat die hun de vrije tijd willen opgeven om zo'n wedstrijd komen te arbitreren. Dus ja, denk even na voordat je begint te roepen. Weet dat die mens daar ook staat om die kinderen hun plezier te geven van een voetbalwedstrijd. En geef eerder een applaus na de wedstrijd in plaats van zitten kritiek te geven tijdens de wedstrijd. Of ga een punt drinken in een kantine als je het echt niet meer aan kan zien. Dat is misschien ook nog een oplossing, ja. En dat is ook goed voor de kas van de clubs. Hè? Ook dat, want die hebben ook het brood nodig, denk ik. Voilà, en zo eindigen we naar goede gewoonte de podcast met een oproep om vriendelijker te zijn langs een voetbalveld. En naar de kantine te gaan. Dat ook. Luc, heel erg bedankt om hier te zijn. Ook Marnik, bedankt om hier te zijn. Dank u wel ook, Siebe, voor de regie. En dan horen jullie ons volgende week opnieuw.